Motorracen is echt mijn lust in mijn leven. Ik haal er heel veel kracht uit, heel veel energie. Maar ook dat ik ook nergens meer aan hoef te denken. En het is gewoon, ik stap op een motor, vizier dicht, ga met de ping aan. En mijn hoofd is gewoon echt leeg. Ik kan me gewoon focussen op wat ik doe. Ik ben niet van het praten, maar ik ben van het doen. Dus gas open. En dat vind ik gewoon fantastisch. Ik ben Mariska van Wijngaarden. Ik ben 28 jaar en ik kom uit Westerheen. Ik doe aan motorracen. En Mariska, jij hebt er al een heel bijzonder leven op zitten. Kan je daarover vertellen? Ja, ik ben slechthorend. Eigenlijk ben ik doof geweest. Met 2,5-jarige leeftijd werd ik slechthorend. Tot ik 7 werd ik doof. En toen ben ik aanmerking gekomen voor cochlearimplantaat. Dat heb ik al sinds 2001. En toen werd ik 15, 2 dagen voor kerst. Ik kreeg te horen dat ik kanker had, lymfeklierkanker. En ik heb behandeling begonnen met 16, ik kom van 3 januari. En toen ben ik begonnen met behandeling van chemokierenbestraling. Ja. Wat dat dan gaat, heb je al heel wat voor de kiezer gehad. Ja, ik heb al veel tegenslagen gehad. Ik moet proberen om een plekje in de maatschappij te krijgen. Altijd vechten voor alles. En alsof je nog niet genoeg uitdagingen in het leven hebt gehad, dacht je, ik stap ook nog maar eens even op een motor. Oh ja, dat zeker. En dat is natuurlijk niet zomaar gegaan. Ik heb ooit Mariska kennen leren, een aantal jaren geleden, toen ik een toerritje organiseerde, gewoon op het dik, zeg maar. En Mariska kwam dadelijk voor mij doen. Ja, dan reed ik ze aan de praat. En je leren had ik de droom kennen, de wens om ooit een keer op circuit te rijden. Dus op een gegeven moment eens Nijting en toen ik zei van dat ik proberen. Dus toen had ik in oorlogs mijn ouders in stadstemming vregen. En toen had ik een racemotor van gebouwd. En hoe belangrijk is Mariska voor je? Ja, als mijn eigen dochter. Ook al is ze dat niet. Ja. Ja, het is gewoon geweldig dat haar biologische ouders haar dit laten doen. En het volste vertrouwen hebben in Pieter en mij. Ja, je speelt met mensenlevens. Je zoekt de grens op van het kunnen, van de motor en de mens. Ja, en het is aan ons om daarvoor te zorgen dat het zo veilig mogelijk en zo hard mogelijk gaat. Die man hebben gehoord wat er allemaal gebeurd is in mijn leven. En ze wil mij gewoon die geluk gunnen. Gewoon wat moois geven. Zo van, we gaan jou die motor als verrassing geven, maar ik wist eigenlijk gewoon iets van niks. En dat is 2 keer gebeurd. Het was eerst een beginnersmotor en later, een paar jaar later, een nieuwe racemotor. Ik heb wel beleefd dat ze er een keer vallen is in een race. En dan is voor u de taak de motor weer op te lapen en dat er weer verder kan. En is een Mariska de taak om te zorgen dat ze er weer opstapt. En toch weer die ontspanning vindt om weer hut te gaan. En we hadden echt wel eens een keer 100 Steve als een plank op een motorstapstation. Dus ze moesten voeten met de hoorn op de voetstap tillen. Zo Steve weer ze. Omdat ze daar ervoor vallen weer. Maar de eerste voet wel toen haar beste rondetijd op deze motor. Ja, dat is gewoon een goede mentaliteit. Knap gaat het erom en ze gaat er weer voor. En dat ben je nodig als je coureur wezen wil.
Ben je van jezelf al een vechter of is dat zo gekomen? Van mezelf al wel een vechter, maar door mijn ziekte is het wel versterkt. Dat ik niet weet van opgeven. Ja, ik sta positief en gelukkig in het leven. Ik heb alles wat ik nu heb, zolang ik dit maar heb. Motorracen is echt mijn lust en mijn leven. Het is gewoon echt, ja, ik weet niet wat ik zonder dit zou moeten.